Señorita, I feel for you. Ik ga een overheerlijke Spaanse witte sangria maken. Voor gevorderde. En dat is heel wat anders dan wat we hier in Nederland gewend zijn met van die vieze, zoete rode wijn. Let maar eens op. Sangria voor gevorderde. Voor de witte sangria voor gevorderde hebben we wat fruit nodig. Ik heb gekozen voor fruit met lichte tinten. Dat vind ik gewoon mooi. Zoals bijvoorbeeld de meloen. Witte druif, appel, citroen. We hebben natuurlijk ook een beetje suiker nodig. Maar het allerbelangrijkste, daar komt het. Tada! Is de cava. Heerlijke Spaanse bubbelwijn. Maar heel veel Spanjaarden, zoals ook mijn moeder bijvoorbeeld, doen er ook wat meer dingen doorheen. Zoals Cointreau. Wodka, gin en witte martini. Een glas verse chudrans. IJsblokjes. Een pollepel en een lepeltje om meloenbolletjes mee te maken. Als je meloen koopt, ja, let erop dat hij er mooi egaal uitziet, dat er geen bruine plekjes op zitten. En als je wil weten of hij echt rijp is, dan kan je het gewoon ruiken. En als hij lekker naar meloen ruikt, dan is hij goed en dan mag je meenemen naar huis. Maar wat ik leuk vind om te doen is om met dit speciale lepeltje van die bolletjes eruit te halen. Kijk, dat heb ik al gedaan. Even laten zien. Die kan je dan later toevoegen aan je sangria in plaats van ijsblokjes. Dan doe ik er nog een paar druifjes bij. Die doe ik ook door de helft. Dan wat suiker. Ik begin met twee royale eetlepels, kopje chudrans erbij. Okay. Nou gaan de likeuren erin. Ja, hoeveel moet er nou in? Ongeveer 25 milliliter, dus een zeg maar een flinke scheut. Wodka, flinke scheut ook. Dit soort flessen hou je gewoon op z'n kop en dan tel je tot 5. 1, 2, 3, 4, 5. Witte martini. Hoppa. Even goed mengen dat ik alle suiker oplost. En dan het allerbelangrijkste natuurlijk. De cava. Natuurlijk even gaan proeven of die wel goed is. Dit is trouwens een ideaal drankje als je bijvoorbeeld heel saai bezoek krijgt. Nou, en die komen dan wel los. Of je schoonfamilie of een date. Succes verzekerd. Oh, heerlijk. Nou, mijn dag kan niet meer stuk. Sangria voor gevorderden. Che aprovechi.